Georgie, sini di papa bies. Ons gaan na ouma toe. Dankie. Ons gaan nou by oom Ronald kuier. Oom Alex, kom môre. Hallo? Ons gaan nou by oom Ronald kuier. Jy papa se hoed aan. Kyk hoe mooi lyk jy. Ja, papa se hoed, sit hom op. Hierin dayo. Mooi kerk, hè? 1908. Tronk net oor kan die kerk.
Hey George. Hey Miyagi. Marieki. En Iona. En Teresa. En Percente. Ini akan naik ke sini. Hello. Wat heb jij besteld, George? Wat heb jij besteld, George? Go, George. Mama mooi. Hello. Danke, Joji, dass ihr wieder uns seid. Danke. Where's George? George, Jojo! Hello. Jojo, high five! High five! High five! I'm like a exploring there is none that people have about. Maar dan zei je niet hoe we vanuit de Buddha. Zij zie je de Buddha, zie je. En hij steekt vol. Where's Alex? Where's Alex? Is he not finishing his food? Oh, bro. Geen die kleintjes dan. Ja. Wow, Jojo.
Say. Danke. Hij gaat naar weer Noordpool toe. Waar gaat het van? Groeten via elkaar. Nog een keer. Wat is het van? Isa. Ah, kijk, dit is wat ik